Er wordt al lang over praat. De oerkoepel in het Tjerkerie van Ljouwert wil tjerkengebouwen sluiten. Bij Twa, de Koepeltjerken en de Pelikaantjerken stuit dat op vol verzet. Een pad van de lidmaten van beide tjerken wil daarom zelfs een aparte gemeente vormen. En toch het advies van het Generaalcollege voor de Visitage krijgen ze nou een jelje de tijd om daar onderzoek naar te doen. Aan de ene kant, het geeft een poging tot een oplossing. In die zin is het positief. Aan de andere kant, ik had liever gezien dat de verzelfstandiging direct van de baan was. Maar goed, het zij zo. Het plan weer dat de Koepel en de Pelikaantjerken fuseren zullen met de Openhof in Ljouwert. Maar dat stiet nou vaai, de frustratie van de tjerkerie van de Openhof. Wij vechten over gebouwen en we moeten door hele oren dingen halen. Want we krijgen een prachtig, goed geoutilleerd gebouw ter beschikking. En daar krijgen we de kans om het evangelie van Jezus Christus uit te dragen. Dat hoeft net van de middenstip van het Cambuurstadion, dat hoeft net van het Saarloon in een tent. Nee, we krijgen een prachtig gebouw en wat doen we tsieren oestien. De tjerkerie van de Pelikaantjerken is blij met het advies van PKN Nederland. En verwacht het dat er genoeg draagvlak voor een zelfstandige pelikoepelgemeente is. In juni moet daar duidelijkheid toe komen. Om die tijd giet de plande sluiting en verkoop van de Koepel en de Pelikaantjerken gewoon terug. En zo het budget kennen dat een mogelijk nieuwe pelikoepelgemeente zonder gebouw zit. Ja, dat is niet ons probleem. Op het moment dat men verzelfstandigd wordt, dan moet men zelf tot een keuze komen. Maar men zal natuurlijk proberen om een kerk of een ander gebouw mee te krijgen.